Lieve mensen, met Christel ga een knipselreading houden vandaag. Stond al op een lijstje in gedachten. Ik kan kiezen een steen. De eerste steen is een hele grote hart met happy. Kom maar, Marcina, dat spul. En de tweede is hoop. Met gouden letters. En een magneetje achterop. Dus een glimmende steen, maar geen hart, maar het is ook gewoon een ovale steen, maar wel met gouden letters. Dus ik hoop dat jullie eruit kunnen komen. Vergeet niet te liken en te abonneren op het kanaal en dan zie ik je zo meteen bij de eerste. Lieve mensen, jullie hebben happy gekozen. En ik mag voor knipsels eruit komen voor jullie. Het gaat over je geliefde, hè? Goed, nou. Het is in ieder geval... Even goed doen. Het is echte liefde. Ja, jouw geliefde is persoonlijk zich ontzettend aan het ontplooien. Is ontzettend aan het groeien. Ja, de weg wordt gewezen hier, hè, met de wegwijzers. Hij is echt verliefd. Echte liefde, verliefd. En je kan post van hem verwachten. In ieder geval een bericht. Hoe dan ook, hè. Misschien post gewoon een appje of een e-mailtje of een echte brief. Er is altijd een kans, zegt hij bij zichzelf. En dat laat ik niet los. Dus hij probeert weer een poging te wagen bij jou. Want hij is echt verliefd. En dat heb je zien niet laten blijken. Hij is gegroeid. En hij is moe van alles. Hij is moe van alles. Ja, voor al die stekelige dingen op zijn pad. Daar is hij moe van. En wil je wat aanreiken? Ik kan soms niet op mijn woorden komen. Hij wil je wat aanreiken. Er zijn toch twee cactussen die bij elkaar horen. Jullie hebben alle twee waarschijnlijk veel meegemaakt. Ja, misschien moeten jullie elkaar troosten. De echte spirituele krijger begint het leven telkens weer opnieuw. Begint het leven telkens weer opnieuw. Ja, jullie zijn eigenlijk krijgers, hè? Echte dappere strijders. Ik denk dat je deze geliefde hoopt op een nieuwe kans. Wonderbaarlijke lessen in de kunst van het... Nou, dat hoort er niet bij. Even eraf scheuren. Er zijn heel veel lessen geweest voor deze persoon. Heel veel lessen. Dat je denkt van, waar komen al die lessen vandaan, hè? Nu is er iets waar ik liever over zwijg. Er is nog iets wat hij geheim houdt. Misschien de hele tijd zijn gevoelens. Misschien vertelt hij niet tegen andere mensen. Maar het is wel echte liefde. Er is een reden voor waarschijnlijk. Maar kijk, hij wil wel gedag komen zeggen. Hij wil wel aankomen kloppen bij je. Zie je dat? Van hallo. Hallo, hier ben ik dan. Ja, mediteren in de zon. Maar de zon die gaat weer komen voor jullie. Ja, ik denk dat hij niet zo goed sliep. Hij wil weer kunnen slapen. Naast jou slapen misschien, hè. En weer kunnen leven.
Kan het best zijn dat hij niet echt genoten meer hebt van zijn leven. Harde tijd, zachte tijd, flow. Ja, deze persoon gaat van de harde tijd naar de zachte tijd. Komt in de flow. En daar hoor jij ook gewoon bij, hè? Want kijk, een intens verlangen. Verliefd, intens verlangen, echte liefde. Post. Post, hè? Van een harde tijd naar een zachte tijd. Ga er nog een paar doen. Altijd wel interessant vind je wat hier uitkomt altijd. Ja, het is echt. Het is geen neppen. Het is echt liefde. Hopen dat je troost en leven zult vinden in je behoeften. Ja, misschien moet je wel getroost worden, want hier ligt ook troost. Misschien gaat hij jou troosten of hij zoekt troost bij jou omdat er iets gebeurd is. Maar ja, het is, hij is ook echt verliefd. Het is niet alleen dat hij troost zoekt of zo, hè. Eruit. Ja, misschien heb jij hem de deur gewezen van nou, hij eruit. Maar hij wil er ook op uit, hè. Dus hij wil wel... ja, leuke dingen doen waarschijnlijk. Ascension, kom in balans. Ja, hij is druk aan het groeien. Misschien moet deze persoon meer eruit gaan. Innerlijke waarnemen, inzichten. Hij heeft heel veel inzichten. Ja, dat ziet hij nou gewoon, hè. Hij ziet het gewoon. Goed, dat was deze groep. Dankjewel voor het kijken en tot de volgende keer. Doei, vergeet niet te liken. Doei. Hallo tweede groep met hoop. Welkom. Vergeet niet te liken en te abonneren op het kanaal. Ik ga wat knipsels pakken voor jullie. Oh, de tas valt bijna. Even vasthouden, anders ben ik een hele tijd bezig. Zo. Goed. Allemaal kleine dingetjes lijken wel. Hier staat niks op. Creativiteit is onuitputtelijk. Hoe meer je gebruikt, hoe meer je ervan krijgt. Ja, misschien is je creatief bezig. En dat geeft ook ontspanning. Hè? Als je creatief bezig bent, hè, en dat voel je eigenlijk wat beter. Een beetje ontspannender. Want ja, dit is de cactus, dus hij maakt best wel stekelige dingen mee, hè, jouw geliefde. Maar hij is duidelijk aan het transformeren met al die vlinders. Hij gaat echt door het transformatieproces. Betekent ook afscheid nemen van dingen. Ja, torenmomenten heeft hij. Dingen storten in. Gevoelige mensen. Ja, heb misschien te maken met gevoelige mensen. Maar hij is zelf ook steeds gevoeliger aan het worden. Ik wil er niet over praten. Hij heeft waarschijnlijk... niet gezegd wat hij voelde tegen jou. Hij liet zijn gevoelens niet zien. Hij droeg een masker. Maar hij is onderweg. Hij is onderweg naar je toe. Hij moet afscheid nemen van dingen. Torenmoment. Dingen storten in. Ja, ik heb wel heel veel verhalen te vertellen tegen je. Het leven is echt een achtbaan voor deze persoon. Roetsbaan. Ik moet hem zo houden, denk ik. Ik ga er zelf nooit in. Ik vind het verschrikkelijk. Een roetsbaan voor deze persoon. Helpt je elke dag. Ja, hij krijgt elke dag hulp.
van het universum. Ben ik bang om te ontvangen? Ja, misschien is het wel iemand die alles zelfstandig wil doen, hè? Bang is dat anderen hem helpen of zo. Dat wil hij denk ik niet. Ja, hij is eigenlijk ook om de mensheid te dienen, hè? Als het een lichtwerker is, hè, dan is hij ook voor de mensheid. En jullie gaan elkaar weer vinden. En elkaar heel veel verhalen vertellen. Kritiek kan je verlammen. Misschien kan hij niet zo goed tegen kritiek. Voelt hij als een afwijzing misschien. Misschien had jij wel kritiek tegen. En dat kan hij niet zo goed tegen. Hè. Daar moet hij mee leren omgaan. Dan moet hij echt de balans invoelen, hè, of vinden. Ja, de engelen die zijn bij hem. Kijk, een engeltje hier. Engelen zijn bij hem. Ik heb geduld met mezelf als ik een moeilijke tijd doormaak. Ik weet ook dat die voorbij gaat. Ik zal worden beloond met meer inzicht. Ja, waarschijnlijk gaat hij door hele moeilijke tijden heen met die torenmomenten. Stekelige dingen. Daarom is het belangrijk dat hij zich een beetje ontspant met leuke activiteiten of creatieve dingen. Ja, er is hulp. Hè? De engelen helpen mee. Ach, voor deze wedergeboorte komt een nieuw begin. Ik zal even een beter in beeld leggen. Komt een nieuw begin. Een transformatie. Zie je, zeg je ook met die andere vlinders. Hij is druk aan het transformeren. Ja, hij moet echt hard werken eigenlijk, hè, zichzelf met de tuinhandschoen. Hij vindt wel een mooie missie, maar wel een zware missie. Overal. Wat is aan de andere kant? Oké. Ja, hulp is overal. Dus misschien krijgt hij wel overal hulp. Misschien slaat hij ook sommige hulp af, maar... Ja, de engelen die zijn overal voor hem beschikbaar. Hè? Kan zijn dat hij het moeilijk heeft met innerlijk kind, verslavingen, begrijpen en loslaten. Niet het innerlijk kind loslaten, maar die verslaving loslaten. Innerlijk kind helen. Wat is dit? Is ook wel een knipseltje. Welk vuur brandt in jou? Ja. Dan moet je je eigen afvragen, hè? Welk vuur brandt in mij? Hè? Brandt het vuur van de liefde in mij? Ja, het is, lijkt of jullie alle twee op een randje staan van zouden we de sprong wagen? Hè? Het is nog een beetje eng. Het is nog een beetje eng, maar voor het nieuwe begin. Hard werken, hè? Je bent wel zijn inspiratiebron. Hij ziet ook wat dat je goed gaat, hè? Dus jullie inspireren elkaar, jullie spiegelen elkaar. Ik volg de stroom van mijn natuurlijke verlangens. Ja, hij verlangt wel naar je. En hij wil met de flow meegaan. Het is wel een missie natuurlijk waar je heel veel van leert. Ik verdien het geld uit te geven aan dingen waar ik naar verlang. Ja, ook goed voor zichzelf zorgen. Hè? Dus jezelf cadeautjes geven. Doe ik ook regelmatig een kaartensetje of zo. Kijk hoor, emotioneel in balans. Het gaat je geliefde worden. Nog eentje. Verdwijnt. Ja, in ieder geval al die stekelige dingen die verdwijnen in zijn leven. Dus die roetsbaan, die cactus, die prikt. Het is wel hard werken. En die torenmomenten gaan uit zijn leven. Hij is aan het transformeren. En het innerlijke kind aan het helen. Ja, en voor de mensheid zijn jullie hier ook. Hè? Als jullie lichtwerkers zijn. De vuur van passie, dat brandt wel voor elkaar, hè. Dus ja, natuurlijke verlangens. Hij krijgt hulp. Hij hoeft het allemaal niet alleen te doen.
Dus ja, er is hoop. Hoop voor deze liefde. In ieder geval dank je voor het kijken en tot de volgende keer. Vergeet niet te liken, te abonneren. Doei!